The boy goes in another direction. Maar de jongen gaat de hele andere kant op. To be with a bunch of other boys. Om met andere jongens te zijn. Your son becomes a companion of fools. En je zoon heeft veel omgang met dwazen. And he is trained by fools. En hij wordt onderwezen door dwazen. That's what's happened in our society. En dat is wat er plaatsvindt in onze maatschappij. The family segregates us. The world segregates the family. Ja, de wereld die rukt het gezin uit elkaar. Mom is there. Mama is daar. Dad's way over there. En vader is helemaal daar. The son's over there. En de zoon is helemaal daar. The daughter's over there. En de dochter is daar. And they come together at night to sleep. En 's avonds komen ze allemaal weer naar huis om daar te slapen. And you are not at all the primary influence in the life of your child. En de ouders zijn niet de hoofdinvloed in het leven van hun kinderen. You have to find a way to take your children back. Maar je moet nadenken, overwegen om je kinderen weer bij jezelf te krijgen. To spend time with them. Om tijd met hen door te brengen. Now think about this for a moment. Dus denk hier eens over na. Let's say your child is awake for 16 hours a day. Nou, stel je voor dat je kind 16 uur per dag wakker is. Let's say he spends 10 hours with in his school. Hij is 10 uur daarvan is hij op school. And with his friends. En met vrienden. Another few hours. Nog een paar uur met zijn vrienden. He spends time in your home. En hij besteedt wat tijd thuis. But oftentimes in your home he's in his room. Maar vaak als hij thuis is, dan is hij in zijn kamer. Even then he's not with you. Ook dan is hij niet bij jou. For about 12 hours a day, your son is being taught everything that the devil and the world wants to teach him. Nou, ongeveer 12 uur per dag wordt jouw kind van alles geleerd en wijsgemaakt dat de duivel en deze wereld hem wijs willen maken. When he's with his friends, they're not talking about Christ, they're talking about the world. Als hij met zijn vrienden tijd doorbrengt, dan praten ze niet over Christus, maar dan praten ze over deze wereld. When he's in the school, they're talking about the world. En als hij op school is, dan hebben ze het over de wereld. Secular mind. Een seculier denken. Humanisme. Evolution. Evolutietheorie. When he comes home. En als hij dan thuis komt. What? Ja, wat dan? What do you give him? Wat geef jij hem dan? Oh, you take him to church on Sunday. Oké, je neemt hem mee naar de kerk op zondag. So for an hour a week. Dus een uur per week. He hears a story about Noah. Hoort hij een verhaal over Noach. And Joseph's pretty coat. En de mooie mantel van Jozef. And none of it means anything in the real world. Maar niets daarvan heeft betrekking op zijn echte wereld. That's why you've got to spend time with your children. En dat is de reden dat je tijd moet doorbrengen met je kinderen. You've got to show them this is real. Je moet hen laten zien dat het echt is. You've got to live it out before them. En je moet het hen voorleven. Christ has to be the center of your home. En Christus moet het centrum van je gezin vormen. If there comes a time when homeschooling is outlawed in my country. Als er een tijd komt dat de kinderen thuis onderwijzen wettelijk gezien verboden gaat worden. Then I will move. Dan ga ik verhuizen. I will leave my own country. Dan ga ik weg uit de Verenigde Staten. I am not going to let someone else raise my children. Ik ga niet andere mensen mijn kinderen laten opvoeden. They are my responsibility. Ze zijn mijn verantwoordelijkheid. Mine. Die van mij. And I can't give that to someone else. En ik ga dat niet uit handen geven aan anderen. Because even if I want to. Want zelfs als ik dat zou willen. God will judge me. Dan zou God mij oordelen. Now I'm not saying you have to homeschool. Ik zeg niet vanmorgen dat jij ook je kinderen thuis scholing moet geven. But I'm saying this, you better start investing your life in your children. Wat ik wel tegen je zeg is dat je maar beter er werk van kan maken om je eigen leven te investeren in dat van je kinderen. You better start teaching them about Jesus Christ. Je kunt er maar beter werk van maken om ze te onderwijzen over Christus. And the reality of what this world really is. En hoe deze wereld werkelijk is. Spend time. Dus breng tijd met hen door. Now what you want to do, brothers, is you want to write out the priorities in your life.
Nou, wat goed is, broeders, om te doen, is om alle prioriteiten in je leven te rangschikken. And you want to see if your priorities are the same priorities Jesus has. En het is goed om te kijken of de prioriteiten die jij hebt overeenkomen met de prioriteiten die Jezus had. Your number one priority with regard to time. Als het gaat om prioriteiten met het oog op het gebruik van je tijd. You must grow in Scripture. In de eerste plaats moet je groeien in kennis van de schriften. If you're a husband, you're a wife. Als je een echtgenoot of echtgenote bent. Father, mother. Vader, moeder. You must grow in the Scriptures. Het is belangrijk dat je groeit in kennis van de Bijbel. You must grow in prayer. En dat je groeit in gebed. You must grow in conformity to Christ. En groeit in gelijkvormigheid aan Christus. You can't teach something you don't have. Want je kunt niets onderwijzen dat je zelf niet bezit. Number one priority. Dus dat is de eerste prioriteit. Number two priority. De tweede. The strength of your marriage. De kracht van je huwelijk. If you're a man or a woman, that's your priority. The strength of your marriage. Als je man of vrouw bent, dat moet ook prioriteit zijn als getrouwd iemand. De kracht van je huwelijk. Number three. In de derde plaats. Raising your children to know Christ. Je kinderen opvoeden opdat ze Christus kennen. Let me ask you a question. Laat me je deze vraag stellen. Let's say that tomorrow you discover that your child has a terminal disease. Stel dat je er morgen achter zou komen dat jouw kind lijdt aan een ongeneeslijke ziekte. Your child is going to die. Dat je kind zal gaan sterven. Unless you find a cure. Tenzij er een oplossing wordt gevonden. How would that change your life? Nou, hoe zou dat jouw leven veranderen? Would you spend less time in the vanities of this world? Zou je misschien als gevolg daarvan minder tijd besteden aan de ijdelheden van deze wereld? Would you even take a job with less money because it allowed you to be with your family? Zou je misschien ook een baan nemen waar je iets minder door verdient, maar waardoor je wel in staat bent om meer tijd met je gezin door te brengen? You would do all kinds of radical things. Je zou allerlei radicale besluiten nemen. Well, I want to tell you something. Your child does have a terminal disease. Nou, ik zal je iets vertellen. Je kind lijdt aan een ongeneeslijke ziekte. It's called sin. En dat wordt zonde genoemd. And it's not only going to kill him, it's going to send him to hell forever. En dat gaat hem niet alleen doden, maar het kan hem zelfs voor eeuwig naar de hel doen gaan. You need to do whatever you have to do to change your life, to be able to be the father and mother you ought to be. Nou, je moet alles doen wat nodig is om je leven te veranderen, opdat je de vader en de moeder kunt zijn die je zou moeten zijn. Now let me say this though. Laat me ook dit zeggen. We live in a world that does not appreciate the family. Wij leven in een wereld die niet zoveel respect heeft voor het gezin. And you have to work. En je moet hard werken. And some of you work very hard. En sommigen van jullie werken keihard. And I appreciate that. En dat waardeer ik ook. But you and your wife are going to have to sit down. Maar jij en je vrouw moeten gaan zitten. And cry out to God. En tot de Heere God roepen en smeken. Help us. Help ons. Show us what to do. En laat ons zien wat we moeten doen. Help us to use our time wisely. En help ons alstublieft om onze tijd wijs te besteden. Here's some things that you probably wouldn't think that I would mention, but they're very important. Ik ga wat dingen noemen waarvan je misschien zou denken dat ik dat nooit zou zeggen, maar toch zijn ze heel belangrijk. And again, I'm trying to take 25 lectures and cram them into one. Nou, het is wel een beetje alsof ik 25 lezingen neem en ze allemaal tot 1 lezing maak. I have certain medical problems. Nou, ik lijd aan bepaalde lichamelijke klachten. With my bones. Met mijn beenderen. Because of that, I can't eat like other people eat. En om die reden kan ik niet eten zoals andere mensen eten. I have to make sure I do not gain a lot of weight. Het is heel belangrijk dat ik niet te zwaar word. I have to exercise. Ik moet oefeningen doen. Almost every day. Bijna elke dag. Monday, Wednesday, Friday, 40 minutes. Maandag, woensdag, vrijdag, 40 minuten per dag. Very hard. En dat is moeilijk. Tuesday, Thursday, very light. Dinsdag en donderdag lichte oefeningen. I need to sleep.
Ik moet slapen. I need to get between 6-7 hours a night. Ik moet 6 tot 7 uur per nacht slapen. Now, because I have to live that way, Nou, omdat ik zo moet leven, I have noticed a great increase in energy dat heeft bij mij geleid tot een enorme toename van mijn energie. and in concentration. En ook een toename van mijn concentratie. Because I'm taking that time to eat right and exercise, Nou, omdat ik dus de tijd neem om mezelf op een goede manier te voeden en ook om lichamelijke oefening te doen. it's giving me probably 2 hours a day extra of work Dat heeft ertoe geleid dat ik ongeveer 2 uur per dag langer kan werken. that I'm able to accomplish.